ook, hè. Het was de Pipro. Kat Theberg. Nou, volgens mij kan ik niet afstaan. Nou, ten eerste chapeau dat jullie allemaal zijn gekomen door het weer en de Sinterklaashectiek. Ik snap het ook wel, want Elders is een beetje de huiskamer die doorkomt via de achterdeur. De eerste heb ik geschreven gisteren naar aanleiding van een gesprekje die ik heb gehad met mijn 15-jarige dochter. Vanaf je geboorte tot aan je dood heb je nooit eens rust, zuchtte ze na een TikTok-sessie. Hoezo? Je kan toch slapen, zei ik. Nee, maar dat alles stilstaat, de wereld even niet doorgaat en je even kan resetten. Ik ben nu zo gestrest. Dan moet je in coma raken, zei ik. Nee, want de wereld staat niet stil en dat is wat ik het liefste wil. Dat alles even stopt en we dan weer fris verder kunnen gaan. Ik dacht even na terwijl het journaal op de achtergrond moord en brand. We zouden de tijd soms moeten stoppen. Alles dendert maar door. Is het niet saai als alles stopt? Je verliefdheid, je feestjes, je lachbuien met je vriendin. Nee, want alles pak je weer op als je even pauze hebt gehad. Ja, van het begin tot het eind heb je nooit eens rust. Misschien is dat leren te leven. De volgende gaat over sommige ochtenden. 's Ochtends als ik uit mijn ei kruip, mijn ogen knipperen tegen het licht, ik langzaam mijn droom loslaat, maar nog met mist in mijn hoofd, badjas en sloffen aantrek naar koffie, versuft voor me uitstaar, dan heeft hij er al 1000 woorden op zitten over politiek, agenda's en onrecht. Ik koester ieder moment dat we samen zijn, maar 's ochtends gaat hij langs me heen. En dan de laatste is uit 1995, die heb ik gisteren gevonden. In 1995 had ik een korte romans met Herman Brood. En dat heeft mijn leven nogal op de kop gezet. En ook geïnspireerd door heel veel gedichten. Ik was toen 16, 17, dus vergeef me. Er waren magische wolken boven mijn dromende hoofd. Denkend aan jou liep ik, at ik en zei ik: het is waar, ik ben het meest zeker van mijn fantasie. Maar ik wil gaan waar ik die fantasieën dicht bij me voel. Mijn lieve, er is te veel verwarring. Je moet wel moe zijn van zo'n leven. Oh, hoe meer ik zie van het echte leven, hoe meer ik verlang naar de dood. Maar nu je weet dat ik het ben, kan je dan ook weten dat we vrij kunnen zijn. Er gaat zoveel door mijn hoofd, te veel dan ik kan zeggen. Maar dit moment is een gedicht, een lied op zichzelf. Ik kan dit gevoel niet beter beschrijven dan de vogels en bomen doen. En jij, heb je ooit gedacht aan iets dat je nooit zal vergeten? Dank jullie wel voor je aandacht.